Bestaan of niet bestaan? Dat is de vraag. Is het zinvoller de messteken en de bijlslagen van het lot te incasseren? Of bebloed te vechten met blote knuisten als een gewond dier? Doodgaan, slapen, niet meer. En in die slaap stopt al het zeer. De zwarte zorgen en de pijn van dit menselijk zijn. Liefdesangst, verlatingsangst, bedrog en ongeluk. Duizend natuurlijke schokken die het vlees eigen zijn. Stoppen, dood, slaap, nachtmerrie. Daar zit de trilling. De dromen die ons uit die doodslaap tegemoet komen. De kwelling van opdringerige absurditeit. Dan lasten de demonen en gruwelijkheden. Dat verlamt ons. Wie draagt het dreunen en het minachten van de tijd? Van bazen die hun macht misbruiken. Van ongeïnteresseerde ambtenaren. Kantoorradicalen zonder mededogen. Grijze broeken pennenleggers. Pijpende bureaucraten. Onbekwamen die bekwaam haten. En vrouwen die ons verlaten. Moeders en dochters meegaan. Kinderen die nooit het daglicht zien. Gewurgd en afgeknepen door navelstrengen. Littekens die slecht heden. Postnatale depressies. Als men hiermee met een eenvoudig mes kan afrekenen. Zijn leven zou kunnen keren. Nu, ter plekke. Hier. Is het verlaag verschenen? Het was niet mijn verbeelding door slaap ontvoerd die mij bezwaarde met een droombeeld. Het was een gruwelijke gedaante die ik zag. Echt, zoals wij twee hier aanwezig. Waak met mij en wacht de tijd af deze nacht, zodat je mijn ogen kunt geloven. En als het verschijnt, spreek het aan. Vorige nacht, toen diezelfde ster die ten westen van de Poolster haar baan in dat deel van de hemel had verlicht waar ze nu brandt, de klok sloeg één en toen de stilte. De stilte. Oorverdovende stilte. Zien jouw ogen dat licht daar? Dat onaardse licht? Het gaat gebeuren. En als het verschijnt, Horatio, jij bent geleerd, spreek het aan. Wat in hemelsnaam is dat? De oude Hamlet, koning der Denen uit de dood herrezen. Dwalend in rafels van een koninklijk gewaad, gekleed in harnas, al trekt hij ten strijde tegen de Noor. Het verscheurt me van angst en verbazing. Zo echt als het lijkt ontstijgt het verbeelding een droom. Spreek het aan. Dwing het tot antwoorden. Wat ben jij die het nachtelijk uur overweldigt in een vorm waarin onze rechtschapen en krijgshaftige koning nu dood en slapend in de grond ooit ten strijde trok? Het is beledigd. Het verdwijnt in de schemer. Blijf hier. Spreek. Geef antwoord. Het is weg. Opgelost in nevel. Zoals het verscheen uit mistige sluiers verdwijnt het weer. Jij beeft en ziet bleek, Horatio. Is dit niet meer dan louter fantasie? Ik weet niet hoe ik dit kan verklaren. Ik vrees echter dat dit niet veel goeds voorspelt. En de bode is van sluimerend kwaad in ons land. Een aankondiging van dood en verderf, waarom? Wat staat ons te wachten? Onze oude koning, wiens beeld zo even aan ons verscheen, werd door Fortinbras van Noorwegen, die bezeten was door een of andere jaloerse hoogmoed, uitgedaagd tot een duel. Waarin onze oude koning Hamlet hem versloeg. De Noor verloor niet alleen zijn leven, maar ook al het land dat hij bezat. En nu heeft zijn zoon, de jonge Fortinbras, een temperamentvol heet hoofd, zonder het medeweten van zijn oom, die nu heerst over Noorwegen, een leger soldaten verzameld aan de grens. Een bende bandieten. Het doel is om met sterke hand die gebieden te bezetten die zijn vader aan de oude Hamlet verloor. En wrekers zullen wrekers zijn als het om bloedlijnen en erfrechten gaat.
En daarom verschijnt dit ding, denk jij, in oorlogsgewaad elke nacht bij ons waken. Het wil de strijd doorvoeren, over de dood heen en verder. Als een stofje in het oog van mijn geest. Een voorteken van gevreesde gebeurtenissen. Bodes die het einde altijd voorafgaan. Prologen van het komende kwaad. Zoals ooit in Rome, waar op het hoogtepunt van haar macht, net voor de val van Julius Caesar, de graven hun huurders kwijtraakten en in lakens gehulde lijken huilend door de straten liepen, waar sterren met staarten van vuur en dauwdruppels van bloed zongen over rampen in de zon, en waar de tranende maan onder wier invloed het rijk van Neptune staat, zoals op de dag des oordeels ziek werd en vol duisternis. Stil, Horatio. Het hoorde je praten en ontwaakt weer. Het licht schijnt vanuit de kieren van de aarde. De verschijning komt weer dagen. Hal! Geef antwoord. Spreek mij aan. Als jij op de hoogte bent van het lot dat ons land beschoren is en dat we door het te weten kunnen vermijden, zeg het. Of heb je oneerlijk verkregen schatten door roof en moord, gewoekerd in de schoot van de aarde? Is dat het waarom je doodslaap is verstoord? Want dan blijf je zwerven voor altijd. Er kraait een haan. Het schrikt, verdwijnt. Te laat, de dageraad klopt aan. De dag ontwaakt. Laat me wat we vannacht gezien hebben. Meedelen aan de jonge Hamlet. Hoe onvoorstelbaar ook, want op mijn leven, die geest die stom bleef voor ons, zal hem toespreken. Hand en stem niet even sterk bij elkaar als de troon en je vader. Wat wil je?
uw verlof en gunst om terug te keren naar Frankrijk. Oh. Ik was hier voor uw kroning en nu ik deze plicht heb vervuld, dwalen mijn gedachten en hunker ik naar het zoete Frankrijk. Heb jij je vaders goedkeuring? Ja, die heeft die uit me gevrongen als was ik een natte twijl. De onophoudelijk smeken en beden tot ik uiteindelijk kurkdroog moest toegeven aan zijn wil en dus mijn toestemming gaf. De tijd ligt aan je voeten, Laertes, neem hem in je handen en gedenk deze deen op je verlof. Keer wij ze terug om ons koninkrijk te dienen, zoals je vader en de vader van je vader. En jij, mijn neef en zoon. Nou, wanneer verdwijnen die zwarte wolken om je heen? Lieve Hamlet, gooi die nachtelijke schaduw van je af. Laat je oog als een vriend naar Denemarken kijken. Zoek je vader niet met de neergeslagen blik in het stof. Al wat leeft, moet sterven. Is de gewoonste zaak van de wereld. Waarom lijkt het jou dan zo bijzonder? Dat je vader deze rouwplicht te geven is lief. En lovenswaardig, Hamlet. Maar je moet weten dat ook je vader een vader verloor en hij de zijn. En een zoon draagt de plicht tijdens een bepaalde periode verdriet te tonen. Maar dit hardnekkig doorzetten is oneerbiedige koppigheid. Dat is onmannelijk. Dat is een uiting van zwakte. Dat is niet goed. Past niet bij de rol die jij moet vervullen. Het is onnatuurlijk. Het is een verstoring van de gang van zaken. Narcistische rebellie. De dood is gewoon. Zoals je moeder al opperde. En wie dat niet accepteert, wie dat niet begrijpt, pleegt verzet tegen de schoonheid van het leven. Dat de eindigheid draaglijk maakt. We bidden je, je moeder en ik. Werp die nutteloze rouw van je af. Je bent de eerste opvolger van de troon. We dragen je niet minder liefde toe dan die tussen een echte vader en zijn zoon. Blijf bij ons en klaar op. Laat je moeder niet nutteloos smeken, Hamlet. Alsjeblieft, blijf bij ons. We hebben je nodig. Aan het hof en in de toekomst heel Denemarken. Je zegt niks. Dat is een goed en eerlijk antwoord, Hamlet. Zwijg eens toestemmen. Kom, liefste, dit ongeforceerde akkoord met Hamlet nestelt zich glimlachend in mijn hart. De hoogste tijd om samen het glas te heffen. Kon dit zieke vlees maar smelten en gedraineerd worden als overtollig lichaamsvet. Of had God maar geen gebod tegen zelfmoord. Een zieke wereld. Een tuin vol overwoekerend en stikkende wurgplanten die alles versmoren en verpulveren. Stinkend en rottend en verslijmend tot raggen, waar alleen insecten gedijen en kruipsels kunnen friemelen. En niemand die het ziet of ruikt of het hoort doorheen het gewauwel van holle frazen. Mijn walging zit zo diep. Dat mijn ingewanden vergallen en in mij de stank van dit alles niet te verdragen is. 2 maanden dood, niet eens. Minder. Een man met karakter. Een edel hert naast dit zwijn. En hij hield intens van mijn moeder. Dat hij het niet verdroeg als de wind te hard in haar gezicht blies. Hel en verdoemenis wist mijn herinnering. Zij hing aan hem alsof door de bevrediging haar begeerte alleen maar voller werd. En dan binnen een maand trouwt ze dit onderdier. Ik moet stoppen met denken of ik word gek. Zwakheid. Je naam is vrouw. De zolen van haar rouwschoenen, niet eens versleten, trouwt ze mijn oom. Zijn aftantse broer. Die minder op hem lijkt dan ik op Herakles. Binnen een maand. Beesten rouwen langer. Het zout van haar tranen kleeft nog in haar bloeddoorlopen ogen. Terwijl het zijn zaad al tussen haar dijen loopt. Zonder enige gewetensnood in dat stinkende, overspelige bettenkruipen. Dat kan niet goed zijn. Dit kan niet goed komen. Mijn hart moet nu breken, mijn tong moet zwijgen. Hamlet! Die stem ken ik, of ik ken mezelf niet.
Horatio, vriend? Hamlet, vriend. Wat doe jij hier? Zo ver weg van Wittenberg? Gewoon. Als iemand me zou zeggen dat jij iets gewoons doet, zou ik het niet geloven. En als jij dat zelf zegt, geloof ik het helemaal niet. Bij jou is nooit iets gewoon. Er is altijd een reden. Ik kwam voor de begrafenis van je vader. Te laat, maar op tijd voor het huwelijk van mijn moeder. Dat ging inderdaad snel. Dat heet besparen, vriend. Het buffet van de begrafenis liep door tot aan de bruiloft. Weliswaar koud, maar goed, niks mis met een koud buffet. Mijn vader was een groot man. En een grote koning. Ik zie hem voor me, Horatio. Waar? Zijn beeld staat op mijn netvlies gebrand. Hij was een groot leider. Hij was een groot mens. Jij weet als geen ander dat ik nuchter van geest ben. Maar vannacht heb ik hem gezien. Wie? Jouw vader, onze dode koning. Was je bij zijn graf? Ik was bij de wacht. In de doodse stilte van de nacht verscheen een figuur die van kop tot teen op jouw vader leek. Statig, traag en waardig gleed hij voorbij. Ik heb hem gekend. Deze handen zijn niet meer identiek. Hoor jij wat je zegt? Dat een schimmige dode vannacht aan mij verscheen. Heb je het aangesproken? Het gaf geen antwoord. Verdween. Later tegen de dageraad verscheen het nogmaals. Hief het hoofd als wilde het spreken. Toen kraaide een haan haastig, dook het in elkaar. En verdween schichtig in nevelen. Dit is het vreemdste wat ik ooit heb gehoord. Mijn ogen zijn getuigen van wat mijn verstand te boven gaat. Het keek je aan. Godganse tijd. Dreigend. Eerder met een uitdrukking van verdriet dan woedend. Ik ga met je mee vannacht. En als het weer verschijnt in de gedaante van mijn vader, spreek ik het aan. Al opent de hel zelf haar muil om het te doen zwijgen. Doe je mond op slot. Zwijg tegen alles en iedereen. Ik zie jou. Als de zon de wacht wisselt met de maan en de nacht haar deken spreidt over de dag. Op dat uur zal ik op je wachten. Ik ruik vals spel. Laat de duisternis maar komen. Tot dan. Stil mijn hart. Smerige daden komen bovendrijven in dit sompige moeras. Al verbergt de aarde ze diep in haar buik, ver weg uit het zicht van de mensen. Hel en verdoemenis, open uw luiken. Weg met het deksel van deze beerput. Ik ben klaar om te gaan, lieve mus. Kleine zus van mijn hart. En niet vergeten dat als de wind uit de goede richting waait, mijn mooie berichten te sturen. Dat beloof ik graag. En dan nog even over Hamlet. Wat is daarmee? Hij is vaak bij je in de buurt. Draait om je heen en ik zie dat jij straalt. Maar voor hem is het iets anders dan die natuurlijke gloed. Het is schijn. Een bevlieging van het bloed. Een vroegtijdig bloeiend bloempje in de lente. Niet blijvend. Zoet, maar niet langer dan een minuut haar geur verspreiden. Niets meer dan dat. Niets meer dan dat. Hey, leer mijn mannen en hun natuurlijke gedrag kennen. Ik zie van ver hoe hij jou bejegent en in gedachten al bepoteld. Maar wat jij vergeet, is zijn rang en stand. Dat is boven ons verheven, dus van echte liefde kan geen sprake zijn. Gebonden aan zijn wieg. Dus, als hij zegt dat hij van je houdt, wees dan zo wijs om te beseffen dat hij... dat hij in zijn bijzondere plaats niet altijd in staat is woord en daad te laten samensmelten. Oké, misschien meet hij het wel, wat ik betwijfel. Maar wees goed voor jezelf. Weeg goed af hoeveel verlies jouw eergevoel kan hebben. En open die vrouwelijke schatten niet voor zijn opdringerige mannelijkheid. Meisjes verkwisten zichzelf als zij hun blanke schoonheid tonen aan de maan. Blijf in de achterhoede van jouw gevoelens. Buiten schot voor de gevaren van zijn passie. Want echt, Hamlet is een roofdier op jacht in de rozentuin. Ik zal die les bewaren als waakhond van mijn hart. Maar, lieve broer, dat geldt ook voor jou. Mij de steile en doornige weg tonen, terwijl jij zelf dat platgetreden pad van plezier en genot bewandelt. De raad die jij mij geeft, geldt jou ook. Ben je nog hier? Luiders, kom snel. Ik geef je mijn zegen. De wind blaast dan in de zijde van je schouders. Hier wat vaderlijke regels. Sla ze op in je kop. Geef je gedachten geen tong.
En geen weerspannig denken, geen handen. Wees vriendelijk, hartelijk, maar nooit vulgair. Nou, als je vrienden, echte vrienden zijn, smeed ze dan vast aan je ziel met stalen banden. Maar vermoei je handen niet met het groeten van de eerste de beste praatjesmaker. Dan hou je buiten ruzies. En als je er dan toch in belandt, zorg dan dat je tegenstander niet hebt. Leen iedereen je oor, maar bewaar je stem voor een paar en luister naar elke mening. Maar oordeel niet te snel. En kleed je zo goed als je beurs toelaat. En niet opzichtig, niet buitensporig rijk. En kleren maken de man, en vooral in Frankrijk, hebben rang en stand daarvoor een zeer goede smaak. Leen niets uit. Ontleen iets. Want de lener verliest vaak zichzelf en de vriend die ontleent. En ontlenen betekent vaak het einde van de spaarzaamheid. Maar boven alles dit. Wees trouw aan jezelf. En daaruit volgt, net zoals de nacht, de dag volgt, dat je trouw bent aan anderen. Vaarwel. Ik geef je mijn zegen en de zegen van Denemarken. Dank, vader. Ik ben aan jouw regels gebonden als aan eten en aan ademen. Wat? En Mus, lieve zus van mijn hart. Vergeet niet wat ik jou zei. En ik wacht met smart op jouw berichten. Wat je zei zit vast in mijn geheugen en alleen jij bewaart de sleutel. Ah, dat streelt mijn oor. Vaarwel, vader. De wind blaast al in de zijde van mijn schouders. Tabé! Wat heeft Leijert eens jou toegefluisterd? Iets over Hamlet. Men heeft mij verteld dat hij de laatste tijd nogal veel aandacht aan je besteedt. En dat jij nogal los en ongedwongen met hem omgaat. Hij heeft de laatste tijd meermaals laten blijken dat hij iets voor mij voelt. Nou, je praat als een bakvis! Hecht jij geloof aan die blijken van liefde? Denk je echt dat dat oprecht is? Ik weet niet wat ik moet denken. Ik luister naar wat ik voel. Nou, je bent een klein kind als je die blijken van liefde voor waar aanneemt. En het gevoel. Oh, dat is een gevaarlijke raadgever. Denk aan je afkomst. Of ik sta voor gek. Er is niets gebeurd dat niet eerbaar is. Dat zeg jij. Ja. Misschien niet iets dat zintuigelijk tastbaar is. Maar aan woorden zitten ook weer haken die zich vastzetten aan het lijf. Hij heeft zijn woorden bekrachtigd met alle eden van de hemel. Door eden van de hemel, die zijn goedkoop. Ik weet bliksems goed, ben ook jong geweest. Dan wanneer een bloedbrand van verlangen de ziel kwistig eden leent aan de tong. Die vonken geven meer licht dan hitte. En doven nog voor de belofte zwaar gemaakt worden. Krijgt geen geloof aan zijn eden. Dat zijn koppelaars die niet zijn wat ze lijken te zijn. Kort en bondig. Ik wil niet dat je nog je tijd verspilt aan vleierij van de prins. Ik zal gehoorzamen, mijn heer. Het is ijzig koud. Die wind versteent mijn hele lijf. Hoe laat is het? Klokslag 1. Wat een ondoordringbare stilte. Kijk daar. Het licht dat de verschijning vorige nachten inleidde. Engelen, bescherm ons. Ben jij een goede geest of een vervloekte? Zeg me waarom jouw begraven beenderen, gekitst door de dood, uit hun graf zijn opgestaan. Waarom de tombe waarin we je vredig zagen rusten, zijn marmeren kaken heeft geopend om jou uit zijn ijskoude buik te spuwen. Wat betekent dit? Dat jij het akelige maanlicht weer opzoekt, de nacht tot horror maakt. En dat wij zo gruwelijk wankelen op onze grondvesten met gedachten die voorbij het bereik van onze geest liggen. Hij roept je met een handgebaar. Niet gaan. Wat moet ik vrezen? Mijn leven is me niks waard. En wat mijn ziel betreft, die is even onsterfelijk als dat ding zelf. Hij roept nog steeds. Onhoudbaar dit te negeren. Ik volg het. Wat als ik je naar de vloedlijn leid? Of naar de rand van een klif boven de zee zweven? Zo'n plek drijft elk brand op wanhoop als je het water in de diepte hoort razen. Zijn roepend gebaar is dwingend en pijnlijk tegelijk. Ga maar naar je duister oord, ik zal je volgen. Wees redelijk, Hamlet volgt het niet. Mijn mond schreeuwt het uit, elke ader
in mijn lijf staat op springen. Breng me naar de hel, ik zal je volgen. Zijn verbeelding drijft hem tot wanhoop. Er ligt iets te rotten in Denemarken. Het uur is bijna daar. Dat ik me aan verstikkende rook en likkende vlammen bloot moet geven. Er rest ons weinig tijd. Na wat je hebt gehoord, moet jij me wreken. Ik ben de dolende ziel van je vader. Veroordeeld om te dwalen in de nacht en overdag te branden. In het vage vuur, tot mijn zonden zijn weggeschroeid. Als je mij bij mijn leven lief had, wreek dan mijn moord. Smerig en onnatuurlijk. Hamlet. Er is verteld dat ik slapend in de boomgaard door een gifslang ben gebeten. Zo hebben ze het oor van Denemarken misleid. De slang die mij beet, draagt nu de kroon. Dat incestueuze, smerige beest heeft achter mijn rug met mooie woorden en geheime geschenkjes voor zijn schaamteloze lust de aandacht van je deugdzaam lijkende moeder veroverd. Hoe ver en diep viel zij van mij toen ze ons vertrouwen brak en ons liefde teniet deed. Van een hemelbed tuimelde zij in een zwijnenkot waar ze geprikkeld door lust ging azen tussen het afval. Ik ruik de ochtendlucht. Ik moet me haasten. Ik lag te slapen in de boomgaard toen je oom een flesje gevuld met het sap van het verdoemde bilzenkruid leeggoot in de gangen van mijn oor. Dit vocht verwekt mijn laatsheid. Het is venijn voor het menselijk bloed. Het doet het stremmen, zoals melk door zuur gaat schiften. In één oogwenk zat mijn gezicht onder de bulten. Het uitloopsel van pus vormde korsten op mijn huid. Zo werd ik door de hand van mijn broer beroofd van het leven. Mijn kroon en mijn koningin, zonder sacrament, zonder vereffening, naar de dag des oordeels gestuurd. Hamlet, jouw vurige hart mag niet dulden dat het koningsbed van Denemarken een overspelig en smerig nest is, wreek mij. Maar laat je moeder, laat haar me over aan de hemel en de doornen die haar borst doet priemen en haar ontvankelijke dijen laat bloeden. Vergeet mij nooit, jij bent mijn bloed. Laat mij leven in je hart, wreek mij. Horatio, er zijn meer dingen tussen hemel en aarde dan jij met je verstand kunt bevatten. Bid voor mijn ziel. Maar spreek nooit over wat je gezien hebt en gehoord. En als ik me aan het hof vreemd gedraag, is de reden voor jou een weet en voor hen de vraag. Mogen de hemel mij en jou bijstaan? De tijd is uit zijn voegen. Met mijn wraak zet ik de verwrongen tijd weer in de haak. Ik was in mijn kamer. Ik kwam plotseling Hamlet binnen. Een verwilderde blik in zijn ogen, alsof hij uit de hel was ontsnapt en de gruwelen nog voor zich zag. Zo stond hij voor mij. Hij pakte mijn pols, deed een stap achteruit en keek aandachtig naar mijn gezicht, alsof hij het wilde tekenen. Met zijn duim wreef hij de wreef van mijn hand, wiegde mijn arm van links naar rechts en slaakte toen een zucht. Zo smartelijk, zo diep, dat het leek alsof zijn hart stuk brak. En hij bezweek. Daarna liet hij me los. Met het hoofd over zijn schouders scheen hij zijn weg te vinden zonder ogen. Want zonder hulp liep hij mijn kamer uit, richtte tot het laatst hun licht op mij.
De zuivere waanzin van de liefde. Haar hevige kracht heeft hem vernietigd. Had je nog met hem gesproken? Ik heb geweigerd hem te ontvangen. Zijn laatste brief afgewezen zoals u mij opdroeg. Dat heeft hem gek gemaakt. Oh, het spijt me dat ik hem verkeerd beoordeeld heb. Ik vervloek mijn achterdocht. Ik dacht dat hij met je speelde. Het is zo eigen aan de oude leeftijd om meer te vermoeden dan er gaande is. Net zoals het jongere dat ik was aan discretie ontbreekt. Ik moet de koning op de hoogte stellen. Want er wordt wellicht, als wij dit verzwijgen, nog meer kwaad gesticht. Rozenkransen, Guildenstern. Het is moeilijk te zeggen hoe wij naar jullie komst hebben uitgekeken. De nood is aan de man. Daarom ontboden we jullie met grote spoed. Jullie hebben wellicht gehoord van Hamlets gedaanteverwisseling. Nog innerlijk, nog uiterlijk lijkt hij op de man die hij ooit was. En wat hier meer dan de dood van zijn vader de oorzaak van is, weten we niet. Ik vraag u beiden, aangezien jullie samen met hem zijn opgegroeid, een tijdje aan het hof te blijven en hem op te vrolijken. En het voor ons verborgen onheil dat hem teistert te doorgronden, zodat wanneer dat eenmaal bekend is, het ook mogelijk wordt er iets aan te doen. Hoe vaak heeft hij niet over u gesproken? Ik verzeker u dat er geen twee mensen zijn op wie hij meer gesteld is. Uw komst zal worden beloond op een wijze koning waardig. Majesteiten, uw wensen zijn bevelen. Gehoorzaam buigen wij ons voor uw verlangen. Dank, Rozenkrans en waarde Guildenstern. Dank, Guildenstern en waarde Rozenkrans. Ga nu snel mijn zoon opzoeken, want hij lijkt niet op zichzelf. Oh, de gezant-diplomaat is terug met goed nieuws uit Noorwegen. Polonius, je bent de vader van goed nieuws. Oh, ben ik dat? Oh, dat doet me deugd. Ik verzeker u echter dat ik mijn plichten even hoog schat als de waarden van mijn eigen ziel. Zo heb ik een vermoeden van de oorzaak van Hamlets gekte. Oh, die wil ik graag horen. En dan hoort u eerst het nieuws van de gezant-diplomaat. Het mijne zal een dessert zijn bij dat feestmaal. Wat voor nieuws breng jij van onze broeders uit Noorwegen? Vooral eerst eerlijke groeten en het allerbeste. Op onze mededelingen liet de oude zieke vorst al daar onmiddellijk de plannen van zijn neef onderscheppen. Hij dacht dat ze tegen Polen waren gericht, maar na de bekeken bleken ze inderdaad tegen u gericht te zijn. Hij heeft de jongen voor ten bras een halt toegeroepen, welke hier meteen aan gehoorzaamde. Hij zwoer hierbij zijn oom nooit meer de wapens tegen u op te nemen. Maar dat ziet er heel goed uit, dank je wel. Polonius. Het dessert? Ik ga uitleggen aan een koning wat plicht is. Waarom dag, dag is, nacht, nacht en tijd, tijd is, komt neer op het verspillen van tijd, tijd en nacht. Maar aangezien beknoptheid de ziel is van scherpzinnigheid en langdradigheid alleen het uiterlijk siert, zal ik kort zijn. Meer inhoud, minder kunstgrepen, alsjeblieft. Nee, ik zal geen kunstgrepen gebruiken. Laten we hem gek noemen. Wat ons rest is de oorzaak van het effect te kennen. Of moet ik eerder spreken van de oorzaak van een defect? Want het effectief defect wordt ergens door veroorzaakt. Ik
Ik heb een dochter die mij vanuit haar plicht en gehoorzaamheid dit gaf. Aan de hemelse engel van mijn ziel, aan de liefdeopwekkende Ophelia. Dat is een lelijke uitdrukking, hè? Liefdeopwekkend, dat is een beroerde uitdrukking. Maar nu komt het, deze woorden tegen je borsten drukken, enzovoort, enzovoort. Heeft mijn Hamlet dit geschreven? Daar staat het. Betwijfel of de sterren vuur zijn, betwijfel of de zon beweegt, betwijfel of de waarheid waar is, maar twijfel nooit aan mijn liefde. Lieve Ophelia, ik ben een slecht dichter. Ja, slecht dichter. En mijn gevoel is onbeschrijfelijk, maar dat ik van je hou, mijn schat, is onbetwijfelbaar. Even onbetwijfelbaar als de dood volgt op het leven. Voor altijd jou, lief, je Hamlet. Wat was haar antwoord op zijn liefde? Ja, wat denkt u van mij? Dat je eerbaar bent en trouw. Nee, ik gaf haar enkele gedragsregels mee. En dat ze zich moest opsluiten op haar kamer. En geen brieven meer ontvangen, geen geschenken aanvaarden. Zodoende plukte zij de vruchten van mijn advies. En hij, afgewezen, betrad de donkere wereld van het verdriet. Had niet meer, werd slapeloos, verzwakte, dolde en werd door die aftakeling gek. Denk jij dat dat de oorzaak is van zijn ziekte? Het zou kunnen, het is mogelijk. Als de omstandigheden me toelaten, zal ik ontdekken waar de waarheid zich bevindt. Ook al bevindt hij zich diep in de kern. En hoe gaan we verder te werk? U weet dat hij soms urenlang door de gangen dolt? Ja, dat doet hij. Op zo'n moment laat ik mijn dochter op hem los. En wij verbergen ons om de ontmoeting te volgen. Als hij niet van haar houdt en daardoor zijn verstand niet verloor, ontsla me dan uit al mijn plichten en laat me geiten en ganzen hoeden. Hoe gaat het, Hamlet? Goed. Herkent u mij? De visboer. Nee, dat ben ik niet. Was u maar zo eerlijk. Eerlijk? Als de visboer. Anders gaat zijn zaakjes stinken. Ach, dat klopt. Heb jij een dochter? Als de zon een dode hond kust, kweekt ze maden in zijn buik. Heb je een dochter? Die heb ik. Laat hem niet in de zon liggen. Zwanger raken is een zegen. Maar op die manier? Hooggeopen, vriend. Hij is de weg kwijt. In mijn jeugd leed ik bijna op dezelfde manier aan liefdesverdriet. Wat leest u? Woorden, woorden, woorden. Waarover handelt het? Woorden handelen niet, hè? Nee, waar gaat het boek over? Een satirische schurk zegt dat oude lui vergeelde koppen hebben. Waar grijze haren opgroeien. En witte pus uit hun schele ogen druipt. En een verouderde hersenmachinerie herhalingen spuit van belangeloze feitjes uit uw leven. En de achterkant grijs verrimpeld is om over de voorkant maar te zwijgen. Ik vind het allemaal prachtig en krachtig. Maar om dat nou zomaar op te schrijven? Er zit een logica in zijn gekte. Staat u niet te veel op de tocht? Moet ik mijn graf in? Ik neem afscheid. Neem wat je wilt. Ja. Behalve mijn leven. Ik ga maar eens. Ja. Mijn waarde prins. Mijn allerbeste. Vrienden. Hoe gaat het? Kilster en Rozenkraans mannen. Hoe gaat het? Zoals de onschuldige kinderen op aarde. Gelukkig, maar niet al te gelukkig. Niet op het topje van de geluksmoed. Ergens rond haar middel. Daar ergens. Ja? Bij haar edele delen. Ah, geluk is een hoer. Nieuws? Dat de wereld steeds beter wordt. Oh, dan is het laatste oordeel nabij, want dat is niet waar. Wat heeft het lot met jullie voor dat het jullie naar deze gevangenis stuurt? Gevangenis? Denemarken is een gevangenis. Dan is de hele wereld er een. Maar Denemarken is de ergste. Dat denken wij niet. Nou, dan niet voor jullie. Want het denken maakt goed of slecht. Voor mij is het de gevangenis. Ik heb nare dromen. Die komen voort uit uw eigen wil. De doelen van onze wil zijn de schaduwen van onze dromen, Hamlet.
Een droom is zelf maar een schaduw. Precies, de wil is zo vluchtig dat hij niet meer is dan een schaduw van een schaduw. Waarom zijn jullie op Elsevier? U bezoeken, verder niets. Jullie werden toch ontboden, eerlijk? Wat moeten we zeggen? Maakt niet uit. Als het maar geloofwaardig klinkt. Jullie werden ontboden. Er spreekt een betekenis uit jullie blik. Jullie gedrag heeft te weinig kracht om dat te verbergen. Wij werden ontboden. En ik zal jullie zeggen waarom. En mijn anticipatie zal jullie die onthulling besparen. Zodat jullie geheimhouding tegenover de koning en de koningin niet geschaad wordt. De laatste tijd, waarom weet ik niet, verloor ik al mijn vrolijkheid. Brak met al mijn gewoonten. Gaat het zwaar met mijn gemoed. Mensen kunnen me niet meer boeien. Ook de vrouwen niet. Waarom lach je? Nee, niet om wat jij zei. Ik dacht aan mensen en vrouwen die jou misschien nog wel kunnen boeien. We halen ze in, op weg naar hier. Een reizend circus van acteurs. Van welk gezelschap? Uit de stad. En waarom trekken die rond als bedelaars? Hun gezelschap had een goede naam. Bekend in het ganse land. Doen ze hun werk niet goed meer. Het zijn barre tijden, Hamlet. Zijn ze verroest? Ja, er is in de stad een nest kinderen uitgekomen. En die overschreeuwen alles. Die zijn nu in de mode. En zij gaan tekeer tegen wat zij noemen de gevestigde theaters. En aangezien het kinderen zijn, kunnen hun schrijvers niets anders dan hen tegen hun eigen toekomst in laten schreeuwen. Vrienden, welkom op Elsineur. Geef mij een hand. Een welkom gaat gepaard met plichtplegingen en complimenten. Anders valt het zo op dat ik tegen die artiesten straks heel vrolijk doe. Welkom! Maar mijn oom-vader en mijn tante-moeder vergissen zich. In welk opzicht? Ik ben alleen gek bij noord-noordwestenwind. Als hij uit het zuiden waait, zie ik heel goed het verschil tussen een gans en een kraai. Oh, ik groet u! Let op! Hij komt de toneelspelers aankondigen. Toneelspelers? Ja, zorg dat de spelers een goed onderkomen krijgen. En eten in overvloed. Ze moeten als echte koningen en koninginnen behandeld worden. Want zij zijn het vergrootglas. En de poëtische spiegel van onze tijd. Jullie zijn meer dan welkom op Elsineur. Tada! Nu ben ik alleen. Wat een hond. En lage slaaf ben ik. Is het niet gruwelijk dat een acteur in een verdichtsel, in een droom van hartstocht, zijn ziel zo kan dwingen in zijn verbeelding dat door haar werking zijn gezicht verbleekt. Tranen verschijnen. Een verwarde blik, een gebroken stem. Zijn hele houding
en beweging gevormd naar die verbeelding. Wat zou een acteur doen, had hij mijn motief en toegang tot mijn hartstocht? Het toneel zou overstromen van zijn tranen. Maar ik doe niets. Loop hier een beetje rond. Afgeleid, niks zeggend. Zelfs niet voor een koning die gruwelijk aan zijn einde kwam. Beroofd van zijn bezit en zijn leven. Ben ik een lafaard? Wie noemt mij een laffe hond? Wie slaat mij in het gezicht? Wie doet mij mijn leugens vreten tot ik stik? Wie durft dat? Ik kan het hebben. Ik mis de gal die mij opstandig maakt. Anders had ik al lang de roofvogels in de lucht gevoederd met het slachtafval van dit uitschot. Lage smeerlap, hitsig creatuur, moordenaar! Dit is dapper. Dat ik, zoon van een vermoorde vader, door hemel en hel bewogen tot wraak, als een hoer mijn hart lucht met woorden en vloek een tier als een slet. Shh. Luister. Theater kan confronteren. Theater kan ongemak veroorzaken. En zeker in het hart van de schuld. Daar ga ik zoeken. Die geest die ik heb gezien kan verbeelding zijn. En verbeelding kan mijn geest bedriegen. Ik wil een tastbaar bewijs. Kennen jullie de moord op Gonzago? Zouden jullie dat kunnen spelen vanavond? Ik laat die acteurs, die spelers, een stuk opvoeren dat lijkt op de moord op mijn vader. Ik hou de koning scherp in de gaten. Schuld kan zich moeilijk verbergen. Dit spel wordt voor de koning straks de val, waarin ik zijn geweten strikken zal. Hamlet, hoe gaat het met je? Goed, goed, goed. Ik heb nog wat spullen die ik graag zou willen teruggeven. Van mij? Ik heb jou nooit iets gegeven. Oh, kom, dat weet je nog wel. Je gaf ze samen met zulke zoete woorden die de geschenken nog rijker maakten. Maar goed, de geur is nu verdampt omdat de gever afstand neemt en niet lief meer is, dus hier. Ben jij trouw? Wat? Ben jij eerlijk? Wat bedoel je? Als jij trouw en eerlijk was, zou jij niet toelaten dat je trouw zich liet ompraten door je schoonheid? Kan schoonheid een betere band hebben dan met trouw? De macht van schoonheid. Aantrekkingskracht. Zal van trouw sneller een hoer maken dan dat de kracht van trouw schoonheid tot zijn gelijke kan verheffen. Ooit hield ik van je. Dat heb je me doen geloven. Je had me niet moeten geloven. Want de vlucht naar deugden kan de reuk van onze zondige natuur nooit geheel verdoezelen. Ik hield niet van je. Dan heb je me bedrogen. Hm.
Ga naar een klooster. Jij moet geen zondaars verwekken. Ik ben zelf tamelijk deugdzaam. Maar toch zou ik mezelf kunnen beschuldigen van dingen waarom mijn moeder me beter niet had kunnen baren. Ik ben hooghartig. Ik ben wraakzuchtig. Ik ben eergierig. Ik heb meer misdaden in de zin dan verbeelding om ze vorm te geven. Of tijd om ze te begaan. Wat moeten mensen als ik rondkruipen tussen hemel en aarde? Ga naar een klooster. Waar is je vader? Thuis. Thuis? Ja. Thuis. Slaat hem op. Laat hem thuis voor nar spelen. Help hem. En als je trouwt, geef ik jou deze vloek mee als bruidschat. Al ben jij nog zo trouw, jij ontkomt niet aan lasten. Ga naar een klooster. En als je met geweld trouwen wil, trouw dan een nar. Want mannen met verstand weten al te goed wat voor beesten je van ze maakt. Ik heb medelijden met hem. Ik weet maar al te goed hoe jij je gezicht beschildert. Jij hebt een gezicht gekregen en je maakt er een masker van. Je wiegt als je loopt. Je koketteert met je jeugd. Jij laat je wulpsheid doorgaan voor argeloosheid. Ga weg! Ik wil hier niets meer mee te maken hebben. Het heeft mij gek gemaakt. Ik schaf het huwelijk af. Iedereen die al getrouwd is mag blijven leven op één na. Mijn hoop, mijn hart, mijn liefde, spiegel van de deugd. Toonbeeld van de zeden waar iedereen naar opkeek. Kapot, gebroken, ik die ooit de honing dronk van zijn poëtische ede verlaten. Oh, dat heerlijke beeld van bloeiende jeugd. Verbrijzeld door waan. Staan of niet staan, daar is de vraag. Is het zinvol de messteken en de bijlslagen van een lot te incasseren? Of bebloed te vechten met blote knuisten als een gewond dier? Doodgaan, slapen niet meer. En in die slaap stopt al het zeer. De zwarte zorgen en de pijn van dit menselijk zijn. Liefdesangst, verlatingsangst, bedrog en ongeluk. Duizend natuurlijke schokken die het vlees eigen zijn, stoppen. Dood, slaap, nachtmerrie. Daar zit de knelling. De dromen die ons uit die doodslaap tegemoet komen. Dansende demonen en gruwelijkheden, dat verlamt ons. Wie draagt het dreunen en het minachten van de tijd? Van bazen die macht misbruiken. Van ongeïnteresseerde ambtenaren. Kantoorradicalen zonder mededogen. Grijze broeken, pennelikkers, pijpende bureaucraten. Onbekwamen die bekwamen haten. En vrouwen die ons verlaten. Moeders en dochters die vreemd gaan. Kinderen die nooit het daglicht zien. Gewurgd en afgeknepen door navelstrengen. Littekens die slecht helen. Postnatale depressies. Als men hiermee met een eenvoudig mes zou kunnen afrekenen. Zijn leven zou kunnen kelen. Nu. Ter plekke. Hier. Wie zou nog deze lasten dragen? Vallend, kruipen, creperen. Als we de angst van wat na de dood komt kunnen bezweren. Dat onbekende land van waar geen reiziger wederkeert. Dat is wat ons hart verwacht. En ons eerder nog ziekte en leed doet verdragen. Dan te vluchten naar dat onbekende land. En zo maakt ons denken lafaard van ons allemaal. Zo raakt ons gezond verstand in onmin met het bleke piekeren. En daden van hoge vlucht en ambitie wijken af van hun doel en verliezen elke kracht voor actie. Stil. Mooi lief. Mooie Ophelia. Nymf. Maak in je gebeden plaats voor al mijn zonden. Er spookte iets in zijn geest waarop zijn zwaarmoedigheid broedt, een gevaarlijk gebroed dat vroeg of laat tot uiting komt. Ik stuur hem naar Engeland. De zee en het landschap daar zullen
de kwelling uit zijn hart drijven. Dat lijkt me goed. Maar toch denk ik dat de kiem van zijn verdriet de afgewezen liefde is. De Ophelia, je hoeft niks te zeggen. We hebben alles gehoord. Laat hem vanavond na de voorstelling in de vertrekken van zijn moeder om zijn verdriet te luchten. Wij luisteren het gesprek af. Als zij niets uitkrijgt, zend hem dan naar Engeland. De koningin, de koning, la reine et le roi. Ik wil dat het echt is. Als ik hoor dat er toontjes ontstaan in de tekst, dan stop ik de voorstelling. Het publiek kun je misleiden, maar raken zul je ze niet. Weet wat je zegt. Je kan fysiek de gekste fratsen uithalen. Staan waar je wilt of op je kop gaan hangen. Als je woorden maar echt klinken, volg de redenering van de tekst en leg je zinnen daar bovenop. En het gaat niet om klemtonen, maar over de zuiverheid van het moment. Probeer het publiek te mennen. Luister naar de adem van de zaal. En als ze om je lachen, laat je dan in godsnaam niet verleiden om er een schepje bovenop te doen. En als je de aandacht verliest, ga dan niet drukken, maar verstil en ga nog meer naar jezelf. Horatio. Wat kan ik voor je doen? Er wordt zo meteen een stuk opgevoerd. Dat lijkt op wat ik jou vertelde over mijn vaders dood. Wat ik jou vraag is om de koning goed te observeren. Als zijn verborgen schuld zich niet tijdens dit stuk toont, dan zagen wij een duivelse geest. En dan is mijn fantasie zo zwart als de hel van een vulkaan. Als hij tijdens het spel ongezien mijn blik ontwijkt, dan betaal ik een schuld. Komt de koning kijken. Rasmus Gilster! Vrienden, vrienden! Aha, mes amis! Ik wil jullie even iets vragen. Kijk, ik heb hier twee tekstbrochures van het stuk De Moord op Gonzago. Ik wil daar graag vanavond voor het hele hof één scène uit laten declameren. S'il vous plaît, monsieur. Alsjeblieft. Of jullie plaats willen nemen in zo'n mooi zuiltje. Hier in een mooi zuiltje. En als jullie praten, ga alsjeblieft niet drukken met de stem. Want ik heb een microfoon voor je. Dus rustig praten. Niet te veel inkleuren. Roskrantz. Roskrantz, wilt u de tekst doen van de koningin? La Reine. Ze staat aan deze kant, maar ja, wat. En Gilster, of jij dan de tekst van de koning voor je rekening wilt nemen? Ben je klaar? Moeten we nog oefenen? Nee, ik denk het niet. Jullie zijn goede acteurs, dus we gaan niet oefenen. Oké. Hallo, Lius. Ja. Komt de koning kijken? De koningin ook. Nou, de spelers zijn klaar. Spelers zijn klaar. Horatio, daar komen ze. Ik ben gek. Hamlet, lieve neef, hoe gaat het met je? Uitstekend. Ik eet van de lucht en die zit vol belofte. Maar ik kan er geen varken van vet messen. Nou, en dat antwoord kan ik niks. Die woorden zijn niet te bijna af. Nee, de mijne ook niet meer. Apollonius, u hebt ook een deel gespeeld. Jazeker, mensen. Ik ben zijn gaan beginnen. Hamlet, kom je naast me zitten. Nee, moeder. Daar zit een magneet die harder trekt. Mag ik in je schoot? Nee. Met mijn hoofd in je schoot liggen. Maar dat mag wel. Dacht jij iets anders? Ik denk niet. Wat fijn om te liggen tussen de benen van een maag. Wat zeg je? Zeg wat?
Je bent vrolijk. Ja, mag dat niet? Kijk, mijn moeder, de vrolijkheid zelf. En ik heb niet 2 uur geleden mijn man verloren. 2 maanden. Alweer zo lang geleden. Oei, en nog niet vergeten. Voor het treurspel dat gij thans verbijt, verzoek ik in nederigheid uw aandacht en uw welwillendheid. Okay, is dat een proloog of een grafreden? Het is kort. Als de liefde van een vrouw. Dat is vals. Reeds 12 keer 30 maal beschreef de maan met haar geleende gloed haar hemelbaan. Sinds trouwe liefde ons hart en onze handen verenigde, voorgoed met heilige banden. Nog zoveel malen mag de zon en de maan onze liefde bestralen, maar mijn hart lijdt. Je bent zo ongeïnteresseerd de laatste tijd. Ongeïnteresseerd? Dat maakt me bang. Ik weet niet meer wat ik verlang. Als liefde zo groot is, worden de kleinste twijfels angst. En waar kleine vrezen groot worden, duurt de liefde het langst. En vertrouw, ik moet je verlaten, lief, en wel spoedig. Mijn laatste krachten worden vluchten. Jij zult alleen achterblijven in deze mooie wereld. Mooie wereld! Geëerd en geliefd worden. Geluk vinden bij een andere man die je... Hou op, zo'n liefde betekent verraad in de borst. Een tweede echtgenoot is een vervloekte dorst. Dorst! Alleen wie haar man heeft gedood, huwt een tweede uit nood. Nood! De drijfveer van het tweede huwelijk is laag winstbejag en geen liefde. Ik geloof dat je uit oprechtheid spreekt, maar een mens is iets dat vaak zijn belofte breekt. Waar we onszelf vol passie aan geven, verliest haar doel als de passie is opgeheven. Opgeheven! De kracht van het plezier of het verdriet doet met gemak edele beloftes teniet. Als een groot man voor de laatste maal zucht, merk je pas hoe snel zijn geliefde vlucht. Vriend tot vijand maakt, als in een klucht. Nu denk je geen tweede man te zullen trouwen, maar die gedachte zal sterven als je om je eerste man moet rouwen. De aarde mag de voedsel weigeren, de hemel licht. Nooit nog zal ik rust verkrijgen, nog in duisternis, nog in het zonlicht. Tot wanhoop maken al mijn vertrouwen, als een kluizenaar zal ik rouwen. Al wat ik verlang mag vernietigd worden en me eeuwig kwellen, als ik ooit als weduwe naar een nieuwe echtgenoot zou snellen. Een zware eed, liefste. Laat me nu alleen. Laat me alleen. Mijn geest is moe. Laat me deze lange dag met wat slaap verkorten. Laat de slaap je brein tot rust dromen. Mogen er nooit enig ongeluk tussen ons komen. Wat vind je van het stuk, moeder? Nou, die vrouw vind ik nogal overdreven. Die? Zij antwoordt. Ken je de afloop? Het is toch niet kwetsend? Nee. Het is grappig. Niet beledigend. Hoe heet dat stuk? De buitenbal. Gedachten zwart, gif werkzaam, handbereid, geen oog dat loert, snel naderende tijd, bosaardig kruidenmengsel, s'nachts vergaard, doorheen dat de egriemel met vloed bezwaard, opdat nu gruwelijk werkt, je tovermacht, en het leven wegvliet, en het lichaam ontkracht. Haha! De koning staat op! Ja, de spiegel tot zijn waarde. Stop het spel! Stop het spel! Licht! Licht! Dat is wel! Jongens, licht! Licht! Stop, licht! Licht! Mijn pijn! Goedie! Horatio. Ik geloof de woorden van die geest. Zag je wat er gebeurde? Luid en duidelijk. Toen het gif te sprake kwam. Ik heb het gezien. Nee! De koning! Ja? Wat is er met hem? Hij heeft zich op zijn kamer teruggetrokken. Hij is erg van streek. Van de drank? Van woede. Oh,
Uw wijsheid zou zich rijker tonen wanneer ze dit aan een dokter zou melden. Want als ik hem moet verzorgen, zal hij nog moederder worden. En spreekt u niet zo heel met de feiten op? Ik ben een maklommetje, piek u op! Mevrouw de koningin heeft mij in haar nood naar u gestuurd. Mijn moeder? Ja. Ze, ik moest u zeggen dat uw gedrag haar met verbazing en verwondering heeft getroffen. Wonderbaarlijke zoon. Ja. Dat hij zijn moeder zo kan verbazen. Ze wil u spreken vanavond nog voor u gaat slapen. Ja, we zullen gehoorzamen. Als het lot mij nu in de steek laat, kan ik altijd nog met een bos veren op mijn hoofd en met rozen op mijn gelakte schoenen meetrekken met die